Senang, hier zijn we weer voor de volgende les. Atanos aquí a trove para el próximo canción. Sí, el próximo les. Voor het volgende liedje, hè? Cantica, canción. We doen het door elkaar, Spaans, papiaments. I see. Accent scherpi, nostalgia awe. Accent scherpi leren we vandaag. Dus, wat doet die accent scherpi? Kiko accent scherpi tahasi anto. Accent scherpi ta pa distingui entre un palabra cutimas di unificación. Accent scherpi is om onderscheid te maken tussen een woord die meer dan één betekenis heeft. Laten we kijken. Bangwak. Kushina arroz. Kushina arroz. Rijst koken. Ting kushina. In de keuken. Dit is een werkwoord. Verbo. Dit is een zelfstandig naamwoord. Sustantivo. Hasa huevo. Eieren bakken. Huevo hasa. Gebakken ei. Werkwoord. Verbo. Bijvoeglijk naamwoord. Adjetivo. Kolostoba. Gestoofde kool. Kolokora. Rode kleur. Muamata. Planten nat maken. Matamua. Natte planten. Piska piska. Vis. Vissen. Autocorra. Rode auto. Dorna bolo. Taart versieren. Bolo dorna. Versierde taart. Muamata. Planten nat maken. Matamua. Natte planten. Strikapanya. Kleren strijken. Panya strika. Gestrijkte kleren. Stima cacho. Cacho stima. Houden van je hond. Een geliefde hond. Spantapushi. De poes laten schrikken. Pushi spanta. Een geschrokken poes. Bosnana ripara. Hebben jullie opgemerkt? Dus, als het gaat om een werkwoord tegenover een zelfstandig naamwoord, krijgt het werkwoord het accent. Si te trata di un verbo contra un sustantivo, el verbo tahanya e accent. Si nos tawak hasa huevo, eieren bakken, contra huevo hasa, gebakken eieren, verbo. Het werkwoord krijgt geen accent. Het bijvoeglijk naamwoord, adjetivo, die krijgt dan het accent. Volg de regel. Sigue el accento. Y el regla. Y el ore por papia papiamento correctamente accentuar. Volg de regel. En zo kan je keurig papiaments praten met een nette accent. Passa un bon noche, bon dia, bon tardi. Heb een lekkere dag, een fijne dag, een fijne avond of een fijne middag. Te otro simang. Tot volgende week. Ayo!